Vermeulen en ik ga wonen in een huurwoning van Salland Wonen in het project Olstergaard. Dat is een ecologische wijk, die wordt nu gebouwd. En ik ga jullie introduceren aan een paar mensen die daar gaan wonen en iets willen vertellen aan jullie over hoe het daar toe gaat en wat ze belangrijk vinden. Dat zal ik zelf ook vertellen. En om te beginnen ga ik dan nu het stokje doorgeven aan Gerda Meuleman. Ja, ik ben dus Gerda. Ik ga ook wonen in Olstergaard. En wat ik er zo belangrijk aan vind om daar te gaan wonen is het totaalconcept van mens, plant en dier, wat op een gelijkwaardige manier met elkaar omgaat. En wat ook op een gelijkwaardige manier, daar ik hoop, gaat groeien in Olstergaard. Want we zijn allemaal even belangrijk. Daarnaast is het voor mij in deze fase van mijn leven belangrijk om kleiner te gaan wonen. Maar ook een woning te hebben waarin ik, ik naar een verpleeghuis ga, kan blijven wonen. Dus gewoon later proef. Wordt dus een tiny plus house. En ik ga in het gebied ecologisch wonen. En nu geef ik het stokje door aan Janneke. Ja, hi, ik ben Janneke Panneman, ook een toekomstige bewoner. Eigenlijk sluit mijn verhaal heel erg aan bij wat Gerda zegt. Namelijk, wij houden, mijn man en ik, heel erg van de natuur. We hebben ook twee kinderen, maar die gaan zo'n beetje het huis uit. En we houden heel erg van de natuur. En graag willen wij zoveel mogelijk in respect leven met de natuur, met vogeltjes. En dat er een egeltje door je tuin kan scharrelen. En als je een moestuin hebt en er wordt wat weggepikt door de konijntjes of de vogeltjes, dat vinden wij dat niet erg, maar dan vinden wij dat juist heel erg leuk. En ook de buurt en de buren vinden wij ook heel belangrijk. We hoeven elkaar niet te overlopen, maar we vinden wel dat naburschap, dat je gewoon een beetje oog voor elkaar hebt en elkaar een beetje in de gaten houdt. Ja, dat vinden wij ook wel hartstikke fijn om te kunnen doen. Dus dat zijn voor ons hele belangrijke afwegingen. Nou, dan wil ik nu het stokje overdragen aan Jan-Willem Donkers. Ja, ik ben Jan-Willem Donkers. Ook ik zit met mijn vrouw in een nieuwe fase van ons leven. Onze kinderen zijn het huis uit. Wij wonen nu in een betonnen wijk en wij willen graag kleiner wonen. En we willen graag met minder beton wonen. In de natuur, met de natuur, samen met de natuur. En Olstergaard past daar prima bij. Ook de gemeenschap die zich daar nu ontwikkelt. Allemaal gezinnen of mensen die zich die hun huizen aan het bouwen zijn, aan het uitzoeken zijn. Hun woonsituatie in Olstergaard aan het ontdekken zijn. Dat is een hele community die elkaar goed kan vinden. En wat Janneke al zei, die naberschap. Dat proef je meteen, dat vind ik heel erg belangrijk. Wat we ook belangrijk vinden is dat we een kleine footprint achterlaten op deze aarde. En dat betekent dus ook dat wij tiny gaan wonen, tiny plus dat wel. Maar wel houtskelet bouwen met zonnepanelen en warmtepompen en energie neutraal, et cetera, et cetera. Dat zijn een beetje de belangrijkste dingen die wij hier vinden. Ik geef het woord terug aan Vree. Ja, daar ben ik weer. Ik ga dus huren, een huurhuis van Salland Wonen en die gaat ook ecologisch bouwen. Ze hebben in totaal 3 kavels. Wat ik bijzonder vind is dat wij mogen meedenken in dat proces. Ik zelf vind zorg voor de planeet, voor een goede toekomst voor nieuwe generaties heel belangrijk. Dus ik vind het ook fijn dat ik hier op deze manier daaraan kan meedoen. En Salland Wonen staat er dus ook voor open. En wij hebben dus al een bijeenkomst gehad met een presentatie van mogelijke woningen. Wij mochten meedenken. We mochten ook inbrengen wat wij belangrijk vinden aan huizen die gebouwd worden. Dus dat vind ik heel bijzonder. En het is gewoon ontzettend leuk om aan mee te werken. Eigenlijk hoop ik dat wij jullie nu een goed beeld hebben gegeven van wat je daar kunt verwachten. En misschien zien we jou daar een keertje als huurder. Dus dankjewel voor je aandacht. En hopelijk tot ziens. Hopelijk tot ziens.
MUZIEK